Ken je die types die dan gaan hardlopen met een hardloop-app en dat de app dan bijhoudt hoe hard ze gaan en hoe ver ze gaan en hoeveel calorieën ze verbranden. En als ze thuiskomen, dan koppelt die app alles aan Facebook. Hé, hey, als je dat doet, ga eens dood, joh. Toch? Ik zit gewoon thuis een beetje te computeren, krijg ik in één keer zo ploem. Daphne heeft net 4 kilometer hard gelopen. Ja, in het Vondelpark, niet in de Gazastrook. Ja, als je dat gedaan had, Daphne, zet het op Facebook. Hard gelopen in de Gazastrook, 3 doden bij het startschot. Oh, hier, tap je hier. Weet je, nu heeft Daphne hard gelopen in het Vondelpark. En daarna ging ze lekker met de dinnies een cappuccinootje slurpen bij de bagels en beans. We zijn zo crazy. Het is toch... dat je denkt, hou gewoon je bek, toch? Eventjes, jij weet dat zij in die badkamer gestaan heeft, de Runkeeper-app heeft opgestart. En dan voordat ik ga rennen, dan kies ik eerst even de Deep House-playlist. Ja, dat vind ik zo lekker. Daar ga ik, kan ik zo lekker op rennen, jongen. Als ik dan kies ik de Deep House-playlist, want als ik dan ga rennen, dan bouncen mijn boobs op de beats van de Deep House. Vind ik zo heerlijk. En dan ga ik dus rennen en dan houdt deze app bij hoe hard ik ga en hoe ver ik ga en hoeveel calorieën ik verbrand. En als ik terugkom, dan plot Google Maps een prachtig rondje op mijn Facebook en dan krijg ik likes en likes en likes. En dan gaan de mensen reageren, gaan ze dingen zeggen als wauw, Daphne, moet je kijken. Heb je weer lopen rennen als een soort jonge hinde met je manen wapperend in de wind van het Vondelpark. En dan krijg ik nog meer likes. En ik hoop echt zo dat mijn ene Australische vriendin ook reageert. Want zij reageert altijd in het Engels en dat makes me so much more interesting. Ja, want zij zegt altijd dingen als wow, Daphne, look at you. You've been running like a soort jonge hinde with your manen wappering in the wind of the Vondelpark. En dan krijg ik nog meer likes en nog meer likes. En misschien doet iemand wel verbluft, verbluft. En oh my lord, ik zweer het, jongen. Al die aandacht die compenseert dan het gebrek aan vaderliefde. Ja, Daphne is mijn ex trouwens. Daphne met PH, omdat het zo'n zuur wijf is.